Hallo, leuk om je te zien. Ik ben Daan van Cannenburg, Caravans & Campers in Almere. En ik zit hier in de Hobby Beachy 360. Nou, de Hobby Beachy is een onwijs leuk concept in het hobbyprogramma. Het is even anders dan alle bestaande caravans die je kent. Het is gebaseerd op echt een beetje weer mooie basic dingen. Strand, schelpen, juttenzakken, echt het gevoel van vrijheid. Het is een caravan met een hele mooie afwerking. Maar ook weer heel erg basic, zodat je zelf gigantisch veel creativiteit en flexibiliteit hebt voor wat betreft het gebruik en de inrichting van de caravan. Nou, als je kan zien, hij heeft een supermooi lichtgevormd interieur. Hij heeft leuke tinten die echt helemaal allemaal gebaseerd zijn op het strandleven. De 360 is de kleinste in de reeks van de Beachies, want we hebben ook nog een 420 en een type 450. Maar deze kleine, zeer compacte jongen weegt ongeveer 730 kilo eigen gewicht. Standaard voor de Nederlandse markt kun je hem laten toelaten op kenteken tot zelfs een 1200 kilo. En dan heb je dus bijna een 470 kilo aan laadvermogen. Nou, waarom dat zo makkelijk kan zijn is omdat je gigantisch veel bergmogelijkheden hier in deze wagen hebt. Dat ga ik je later allemaal nog goed laten zien. Het is een caravan die is ook heel goed voor outdoor activiteiten. Meenemen van je mountainbikes, je surfspullen. Nou, bedenk het maar, dat gaat super goed met deze wagen. Hij is lekker compact, 5 meter 8 is de totale lengte. Buitenmaat opbouw om en bij rond de 370-380. En hij is vrij compact in de breedte, is maar 2 meter 17, waar eigenlijk de traditionele caravans gemiddeld 2 meter 30 zijn. Nou, hij heeft 3 slaapplaatsen op de baken als een tweepersoonsbed hier zo naast me. En het zithoekje wat op dit moment nu nog vrij is gebleven, kan je ook nog weer om te bouwen tot een derde slaapplek. Nou ja, als je hem ombouwt tot het leefgedeelte, woongedeelte, dan kan je met een hele grote vriendengroep hier echt even een leuk feestje bouwen. Dan heb je echt zeer veel zitruimte. Nou, wat mooi is van die Beachy, het is echt heel ruim. Het is eigenlijk één grote open ruimte gelaten. Een mooie goede staalhoogte, 2,5 meter op het hoogste punt. Nou, een leuke accent is deze pendellampen. Die kun je ook eventueel wat verstellen naar een lagere stand. Voor wat meer sfeer. Hij is lekker licht ook vanwege een mooie grote dakluik wat er standaard in zit. Dat is een Midi Heki dakluik met een draaihendelbediening. Dus op deze wijze kun je de koepel mooi in diverse standen kantelen. Zodat je goede ventilatie hebt. Voor wat betreft de afwerking aan de binnenzijde bevindt zich dan natuurlijk ook een verduistering en een hor in dat dakluik. Qua opbergsysteem heb je een mooi groot kabinet aan de bovenzijde. Die is met van die elastieken, van die schuifbare systeempjes afgewerkt. Dat is opengelaten, zodat je er eigenlijk zelf heel creatief met leuke attributen of leuke bakken kan gaan werken. Standaard krijg je wel 4 van deze bakken, 2 van de compacte bakken voor de bovenkasten meegeleverd en 2 bakken voor de keukenkasten meegeleverd. Ja, vind je het leuk, kun je dat natuurlijk veel verder uitbreiden of je eigen creativiteit toepassen. De bakken kun je eenvoudig uitnemen door die elastiekjes even los te maken. En op deze wijze kun je gewoon de inhoud erbij pakken. Dan zit er qua verlichting een mooie ledstrip onder de kastenwand verwerkt. Hij heeft hier een dressoir met een paar open bakken. Ook daarvoor zijn eventuele bakken te verkrijgen die je daarin kan zetten. Of je kunt natuurlijk je eigen creativiteit erop loslaten. Bij dit dressoir heb je nog een stopcontact 230, een dubbele USB-contact en de lichtschakeling zitten. En aan de andere kant heb je nog zo'n meubeltje. Goed, standaard worden er 2 van die leuke bijpassende kussens meegeleverd. En aan de voorzijde van de Beachy bevindt zich dan de leuke keukenopstelling. 2 bovenkastconstructies. Een breed opgesteld werkblad, een mooie vierkante spoelbak. Ik zou zeggen, kom eventjes omlopen. Het leuke bij deze Beachy heeft niet 1, maar heeft 2 deuren. Hij heeft een gewone ingang, artiesteningang. Je kijkt nu naar de achterzijde van de caravan. Loop maar eens even langs de zijkant. Daar zijn we weer. Dat geeft ons de mogelijkheid om die keukens even in detail te bekijken. Nou, je ziet een fraaie vierkante RVS ingelegde spoelbak. Met de keukenkraan daarin bezig. Kijken we even in het keukenonderkastje. Dan zien we dat daar zit een standaard 13 liter jerrycan watervoorziening. Meteen met een jerrycan die het grijs of het vuil water weer opvangt. Nou, de keuken is zelf verhaal. Die laat zich natuurlijk vrij om eventueel hier een elektrisch kooktoestelletje te zetten. Deze caravan is namelijk helemaal gasloos. En voor wat betreft het koelkastgedeelte is er een hele leuke oplossing in de vorm van een ladensysteem. Nou, die herbergt een Dometic 38 liter hybride koelkast. Deze Coolbox die werkt op 230 volt en op 12 volt. Op 12 volt kan die alleen koelen.
op 230 volt is het een koelbox die kan koelen en kan vriezen. Dus die heeft ook bij warme weersomstandigheden een super goede werking. Vanwege die compressorfunctie die de koelkast heeft, is hij ook zeer stabiel qua koeling, ook bij warme temperaturen. En het is een hele diepe box, wat natuurlijk ideaal is, ook voor grote frisdrankflessen, die passen er met alle gemak zo in. Nou, de stroomvoorzieningen voor die koelbox die bevinden zich dan hier in de lade weggewerkt. Daar zit de 230 aansluiting en de 12 volt aansluiting. Nou, die 12 volt aansluiting is natuurlijk een aansluiting die je onderweg kunt gebruiken, dat je koelkast ook onderweg dus kan koelen. Zo. In de la bevindt zich overigens na de koelkast ook nog wat extra opbergruimte. Om de hoek, wat lastiger te zien, maar bevindt zich hier ook nog eens een keer een dubbel USB stopcontact en een extra 230 volt stopcontact. Naast de keukenopstelling bevindt zich dan de toilet of de omkleedruimte, want een vast toilet is er standaard niet in voorzien, maar kan er wel ingeplaatst worden. Dus je kan zien, er hangt al een roede, er hangen wat kapstokhaken. Een opbergsysteem om een gedeelte van de bedbodem, even wegklapbare bedbodem, vast te kunnen zetten. De Beachy 360 wordt standaard meegeleverd met twee van deze zeer compact opvouwbare tafels. Die je ook gebruikt voor het opmaken van het bed. Nou, het is een ruimte die dus echt wel ruim voldoende... Ik moet wel netjes neerzetten. Ruim voldoende is ingericht ook om jezelf even te kunnen omkleden. Of om de nodige spulletjes weg te kunnen hangen. Ook hier LED-stripverlichting. Er zijn allemaal planken in een soort grote kastruimte. Nou, wil je een toiletvoorziening in deze caravan aanbrengen, dan kan dat. Doordat je de planken die erin zitten eigenlijk eenvoudig kunt liften en op deze wijze kunt wegnemen. En er bestaat de mogelijkheid om een porta-potty, een los verplaatsbaar toilet, hier te plaatsen. Zodat je deze ruimte ook als een toiletruimte kunt inrichten. Zo, en op deze wijze hangen we dat allemaal weer netjes terug. Goed. Nou, ik zal de slaapvoorziening in deze Beachy 360 nou eens even gaan demonstreren. Bij de Beachy 360 is het dus zo dat je je zitgroep ombouwt tot een bed. Dit is de bankopstelling en dit is de opstelling zoals het wordt als je gaat slapen. Je kan dus zien dat je dus de zitkussens vormen de onderbouw. En als je het standaard wordt, deze rugleuning wordt gebruikt om, om er een topper bovenop te leggen. Daar heb je een heerlijk compact en maar toch een zeer comfortabel bed creëer je ermee. Nou, heb je een goed nachtje rust gehad, je wilt de boel opruimen, doe je het kussen eigenlijk in drieën vouwen. Eenmaal, andermaal zo. En daarmee haal je dit naar boven toe. Pak je de riemen, dan zitten hier aan de onderzijde. Even kijken, yes. Er zit een gesp. En daarmee zo wordt de topper de rugleuning aan de ene zijde. De kussens die aan het midden gebruikt zijn, dat wordt het rugleuninggedeelte aan de andere zijde. Zo. Even kijken, dat is één riem en daar is de andere riem. Zo. Dus op deze wijze bouw je je bed terug. Zo, nou hier is dus een extra meegeleverd bedbodemgedeelte. Dat is het gedeelte waar ik het eerder over had. Deze kun je even netjes opbergen hier in de kast. Zo. En dan hebben we nog een laatste gedeelte. En vanwege die leuke ronde hoeken die achter in de Beachy zit, is daar een flexibel kussen. Wat zich mooi een beetje meevormt in die kromming. En zo hebben wij weer twee hele mooie lange banken gecreëerd. De bodem hier wordt gevormd door een van de twee standaard meegeleverde tafels. De tafelpoten even uit de borging vrij trekken. Deze ook. En in de vergrendeling
plaatsen. Zo, hoppakee. Nou, tafeltjes zijn super licht, dus je ziet ze zijn makkelijk op te tillen en te verplaatsen. En op deze manier creëren we hier een heerlijke zithoek. Nou, zien hoe geweldig leuk is dat? Je hebt dat mooie openklappende bovengedeelte. Dus je deur aan de achterzijde van deze caravan is in tweeën gedeeld. Het bovengedeelte klapt naar boven toe. Het ondergedeelte kunnen we zo op deze wijze ook openen. Hij kan hier niet helemaal open, want er staat wat, net wat even achter. Maar u begrijpt misschien het principe dat als je bijvoorbeeld sturfplanken mee wil nemen, ja, met zo'n geweldig grote opening schuif je die spullen zo hartje naar binnen. Geldt natuurlijk even goed, wat ik eerder zei, voor mountainbikes, dat soort zaken. Daar kun je ook allemaal zeer handig gebruik van maken, omdat er is aanwezig in deze beachy een viertal shore punten. Zoals je hier ziet op de bodem, die maakt de mogelijkheid om met spanbanden dingen vast te zetten. Wil je nog wat meer bergruimte creëren, dan zie je dus ook dat die bankenbodems van de beachy op een systeem zijn gebouwd die makkelijk zijn weg te nemen. Op deze manier creëer je dus nog veel meer vloerruimte. Misschien wil je wel een rubber boot meenemen of andere zaken. Zo. En op deze wijze is het ook allemaal zo weer teruggebouwd. Nou, verder horen er nog bij twee van deze organizers. Die zijn makkelijk weg te hangen. Die passen in het rugwandprofiel. Het damwandprofiel dat zorgt voor een goede ventilatie nog tussen de wandisolatie en de rugkussens. Ja, en wil je eens even je groep vrienden even een goed feestje bouwen? Ja, dan heb je misschien aan één tafel niet genoeg. En dan is het goed om te weten dat de beachy standaard, even kijken, ja, zo. Met twee van deze mooie tafeltjes komt. Ik kan natuurlijk ook makkelijk op de keer zeggen van nou, ik laat één van die tafels in de caravan en die andere die gebruik ik af en toe eventjes als we lekker buiten ons ontbijtje willen gaan. Zo. Nuttigen. Nou, eventueel kun je de tafel wat hier over de hoek heen schuiven. Om een wat, en dat geldt voor deze tafel ook, om een gemakkelijke doorgang te creëren naar je zitgroep. Goed, ik hoop dat je hebt genoten van de binnenkant van de beachy. Je zal ook wel nieuwsgierig zijn naar de buitenkant. It's time to go look outside. Goed, zoals je kan zien, lekker brede toegangsdeur. Deur uit één geheel met een bullseye venster. Mooi design. Sowieso de lijn van de beachy is heel anders dan wat je van alle caravans gewend bent. Hij heeft een hele leuke rondlopende vorm. De achterkant is niet recht toegestaan. Heeft ook een leuke rondlopende vorm. Hij heeft zeer gebruiksvriendelijke rangeergrepen. Lichtmetalen rangeergrepen. Zo, en zoals gezegd, hij heeft dus een deur aan de achterzijde waardoor je gemakkelijk je inhoud naar binnen kunt schuiven. Nou, hij heeft op vier extra verzwaarde uitdraaisteunen, zodat hij goed stabiel op zijn plek staat als je op vakantie bent. Wil je een reservewiel meenemen met de caravan, dan gebeurt dat in een ophangbeugel, zoals hier onder het chassis, achter de as. Het plaatwerk van Beachy is van een glad aluminium. Nou, dat is een heel mooi, redelijk eigenlijk onderhoudsvrij materiaal, lekker makkelijk schoon te houden. En heb je de behoefte aan om misschien de fietsen niet in de caravan te vervoeren of nog wat meer fietsen mee te nemen, kan er een fietsendrager hier op de dissel geplaatst worden. Dat is een vrij lange dissel. Of je kunt ervoor kiezen om hier een mooie opbergbox, RVS opbergbox te plaatsen om nog weer extra bagage mee te kunnen nemen. Nou, qua ondersteltechniek zit er een neuswiel met een kogeldrukindicator en de knot anti-slingerkoppeling. Dit is de Beachy 360 en ik wil je bedanken voor het kijken.